Goed 200 vrijwilligers staan nog heel in de startblokken om te helpen bij het stoomtreinproject. Maar zo'n begin november is het nog maar de vraag of er eer een stoomverbinding tussen Snits en Starum komt. Bij de vrijwilligers is er een soort onduidelijkens. Daarom waard Van der Molen een speciale bijeenkomst houden om elke keer te informeren over de stand van zaken. Achter Sletten Dwarren die de curator het wordt, together met de provincie. Een belangrijke yieldzitter in het project. Nou, het is vooral een bijeenkomst waarbij die vrijwilligers bedankt worden voor hun inzet en hun belutsenens. En ik was er vooral het onder de riem steken. Wat we te horen krijgen, daar weten we niks van. Of er nog een doorstart gemaakt wordt, dat is allemaal nog een vraag. Heb je er nog vertrouwen in? Ja, dat weet ik niet. Ik weet eigenlijk niet goed wat ik ervan zeggen moet op het moment. Ik hoop. Wat verwacht je van de Montienne te krijgen? Een openheid van zaken. In ieder geval, er zijn natuurlijk heel veel vragen, heel veel onduidelijkheden. Dat heeft te maken met, er zijn 200 vrijwilligers. En op een gegeven moment hoor je nu van, ze gaan failliet. Met een schuld van 1,2 miljoen. Hoe bestaat het? Maainar is er 4 miljoen euro in het project geïnvesteerd door gemeente, provincie, bedrijven en particulieren. De curator maakt Van der Molen bekend dat alle partijen het project mogelijk toch nog aan goed aanbrengen kunnen. Tot grote verrassing heeft de curator aangekondigd dat hij in januari het initiatief neemt om met partijen om tafel te gaan zitten om gewoon te kijken wat zijn er voor initiatieven en is er zicht op een doorstart. Ja, ik denk wel dat er nog steeds hoop is voor de Friese stoomtreinmaatschappij. En ik zie met het enthousiasme wat er van de morgen aan de dijlijn wordt, dat ding me wel goed. Er is dus weer optimisme, maar gewoon vrijwilligers die het net voor uw camera reageren willen, blijven sceptisch. Vooral om te denken dat het onderhoud van trein en traject in de toekomst voor nog meer financiële problemen zwaar kan. Het bestuur zou daar nou te min rekening mee houden.